mijn chef, het is zo mooi. Prachtig, als een oliehoven nabouwt. Oh. Shame, wat zie je daar? Vorige week weer nog een Spark. Maar nu hebben we weer inmiddels een hele mooie kas. De stadskas is dit hier, ja? Het is ook wel mooi hoe de orde houden inmiddels in de mist dit hier. Normaal had je dus als je de kleine Kerkstraat heen rest, dan is die kant uit, dan is de Achmea-toer. Maar omdat het nou een beetje mistig is, joh, in Loud, is de Achmea-toer dus net. Want ik al laatst zag ik de kleine Kerkstraat filmen. Toen werd het dus net mistig, toen zegt het heel mooi, of heel mooi, ja, het was te vervingst, maar zegt dus wel de Achmea-toer. Normaal is het de Achmea-toer daar. Dat is hier. Het is wel acht mistig inderdaad. Ja, daarom, dat vind ik wel grappig. Ik denk van normaal ren ik Idel en dan ren ik op de Achmea-toer al. Ja. Maar nou net. Nee. Dan hebben we eindelijk een leuk plaatje. Wat zei het? Dan hebben we eindelijk een leuk plaatje. Ja, eigenlijk een mooi plaatje. Toch? Ja, eindelijk, hè, van die tour al. Ja. Of net, dat vind ik wel een mooie tour. Dat is wel een mooie tour. Ja? Ja, Oké. het zit het mooi toch daar bij. Maar ja, Achmea zit er in Marien toch wel? Ja, geen idee. Nee. Nou, succes hè. Hoi. Geweldig. Diepe Brouwersteeg. Die vind ik nog een keer leuk om alle stegen van jou een keer terug te gaan. In één video. Alle stegen. Oh ja. Oei, hoi, hoi, hoi. Hoi. Hey. Zo. Hoi. Hoi. Oh, hoi. Ja. Hoi. Het is wat van Erehaag. Zo veel het een beetje. Wat een lawaai. Kinderen doen een lawaai, weet je, hè? Het is... Hoi. Het is een filmfestival, hè, dit weekend, of deze paar dagen hier in de Harmonie. Dus het zullen wat bijna vaststellingswijzen, denk ik. Dan krijg ik een middelvinger opstutsen bij nou, hey. Ja. Wat is het? Ik ben hier ongeacht filmen. Ongeacht dat ik er wat van zei, ze stonden hier te filmen met het hypermoderne vlogapparaat van mij. Je bent even een computer in? Ik ben even op de computer. Ik hoop dat dat D en D riek van was, joh. Ik is dan aan die internetvlag bedrukken was sluiten. Hoe viel het nou, Eduard? Nee, om film te worden? Ja, Doe eens nog even. ongeacht filmen te worden. Ik ben ongeacht filmen. Ja. Ongeacht dat ik wat van zijn ga. Nadat ik ongewenst ben gefilmd door een hypermoderne camera, is het hiervoor verantwoordelijke internetvloggebedrijf inmiddels de nek omgedraaid. Dankzij de hulp van Fred Kappelhoff uit Delfzijl. Deze man is zeer vakkundig en goed op de hoogte van de regelgeving omtrent de APV-wet. En hangbejaarden. Zeker aan te raden. Geweldig. Ja, we zullen je naar boet daar. En dan zie je iets heel moois, hè? Dit is prachtig, hè? Mooi ding, hè? Ja, het is prachtig, hè, Marcel, joh. Oh. Ik weet dat mijn zwager, die had zijn eerste auto van weg hier. Het laatste is een auto eigenlijk origineel, hè? Denk dat. Wist je net, of bist een man... Nou, we gaan naar boet. Nee, dat maakt me niks uit. Ik ben net een purist in dingen. Ik vind het altijd leuk dat mensen ze maar hun persoonlijke aanpassingen maken zo'n auto. Dat maakt het een auto ik die eigen, weet je toch? Dit is Sirocco, hè? Dat mag wel een bies eten. Ja, net te verwarren met de VW Corrado. Sirocco. Ja, Sirocco. Nou, ik heb wel warme herinneringen aan Sirocco, want ik kom uit Kalmersweg en we waren vroeger altijd gewoon prut in Boetenpost. En we roken net altijd gewoon prutte wiet, maar er was geen koffieshop in de Waarden. En we bestellen altijd wiet bij de HW, de Harkema Wietservice.
Nee, joh. Ja, en die man die hier zo'n bieperke. En dan moesten we naar de telefooncel achter de Kuiper, zwembad de Kuiper. En dan bellen we hem op en dan kreeg hij een biep, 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 biep. Oh, is dat een burger? Ja, en dan kwamen er heel uren later gewoon in zijn Scirocco. Oh, ja. En zijn vrouw weer mij die hing uit de map. Bij al je poetjes wiet. En dan weer, maar hij doet koes en voorwees. En dan stappen we in. Dan gaan we een blokje om in de Scirocco. En we gaan zelfs één keer meemaken dat er al je sneeuw lag. En dat in één keer de politie achter ons omkwam. En dan zit ik in één keer met die man uit Harkema in een soort high-speed car chase. Cool. In de, Ja. Ja, dat werkt. Vluchten, ja. Ja, En toen zie ik toevallig op achterbaan. Maar net pakt. Nee. Ik kon aardig maar die Scirocco uit de voeten. Die waren onder controle. Ja. Oh, ja. Ja, maar ze hebben natuurlijk wel vaker voor het best. Hè? Er waren herinneringen onder de Mercedes E-klasse, weet ik nog wel. Hè? Toen ben we natuurlijk naar Portugal geweest. Ja, zeker. Ja, Huh? de W210. Ja. Ja. Wat zijn ze trouwens in die booster? Dat valt me nog op. Wat is dat? Oh. Ronnie? Ja. Wat is dat? Wat is dit? Wat is dit, joh? Ja, Ronnie Danse stemming. Ik had van... Wat is dit? Ik had van een week... Ik heb van een Ja, was week... het in de booster? Als je een feestje aan. Nee, ik heb van een week een keyboard van deze man gekocht. Krijg je iets als dit. Ja? Want ik wil wat piratenmuziek, weet je. Oh ja. En dat, met zijn keyboard ken dat dus. Hè? Er zitten voor geprogrammeerde Ja. drums en de hele shit zit daarin. En deze man, die woonde in Ljouwert. En die had heel verhaal. Maar ja, die had wel met George Baker werken en met Lee Towers. Deze man? Deze man, ja. Die had, en hij is nevens mij nog steeds wordt te boeken en alles. En, dat is nog wel beter. ja, zeker. Outside. Een beetje verouderde foto trouwens. Dat we in de tijd dat die Scirocco-bouwt is deze foto maakt. Ja. Geweldig. En ik voel eigenlijk even, nee, de bakkerta. En, dat mag ik net vergeten, ik mag even wastjes af voor de elektrische tandenborstel. Waar we daar? We zijn een beroemde regisseur, een heel beroemde Friese regisseur hier. Is je bezig? Hè? Is je Ik bezig? ben bezig, joh. Hey. Ja, ik volg het wel een beetje. Ik zoek net alles natuurlijk. Nee, dan heb ik wat raakvlakken. Hè? De content die we maken, die had wel hier en daar wat raakvlakken. Hè? Ja, goeies. Maar toen ben je nog bezig met een nieuwe film net. Zoekkennen. Maar is er niks op zeden? Nou, ik maak alles. Het is mijn eigen project. Ja. Maar dan moet op een dag moet er nog eens een keer een grote campagne voor. Of grote, maar hè, dan mag het officieel natuurlijk wel een beetje oud zijn. Maar wil het hetzelfde soort film als Sterren? Wil je heel iets hoors? Ja, ik kan gewoon niks zo zeggen, jongen. Nee. Maar dan is het veel. Vertel het gewoon even, man. Ik kom niet over vertellen, hè? Ja, dat is zeker wel. Als we niet vertellen, kerst is het om. Ja, dat is een... nee, zeker nee. Maar dat is het. Dus maar het eerste keer zien dat het maar heel al voor de komt. Kom er nog even rond, nou. Ik weet niet, wat is je van rare stritten hier? Ja, nou ja, dus dat. En, maar er binnen altijd wel zoveel ideeën. En Miel had ik maar 100 ideeën altijd. Ja. Die hield voor mij ik. Of dat nou een film is of een documentaire of wat dan ik. Ja, de mensen gaan natuurlijk heel veel genoten van de film Sterren natuurlijk. Dus iedereen zit te denken van, wanneer komt er wel eens maar Ja, een nieuwe maar film? hij staat gratis op YouTube, hè, voor de Ja, meesten. dat is heel best, maar Dan dan mag mag je je toch nog even, even net zien keer zelf films zien. Nee, oké. Maar voor de mensen die hem nog net zien, hij staat dan gratis op Je YouTube. wil een heel droge stritten stil hier, Ja. hè? Dit is net de beste plak om in het interview uit, maar goed. Nee, Maar we hebben zo'n onderwijs daar. om en op. Omroep, wat is nog weer omroep dan? Nou, ik doe snel nog wat heer, goeies. Oh ja. En en die heeft een programma die heet Expeditie Nederland en dat is van Omroep Max. En dat is ik in Geerwerk maar een omroep. Ja, zo ja. En dus dan maak ik dat. Maar hoe combineer je dit maar niet werk? Er is er geen werk meer eigenlijk. Hoe is dat? Mijn werk is kapot. Ja. Nee, ik moet eerlijk zeggen, ik ga op dit moment even wat minder te doen. Oh ja. Wat minder opdrachten, of ik eerlijk zeggen, ik maak er heel veel ruimte hiervoor. Ja. Ik wil gewoon even een keer beziekje van, hey, wat voor impact had het nou als ik het, zeg maar, vaker doe dan 1 keer in de week. Ja. Ik ging gewoon de fulltimers even in, Ja. om nu wat een maand, 2 maanden. Zo lang hè? Ja, we hebben net. Ik wil om te zien van, hey, wat voor impact. Wat hetzelfde hield, zwengelt het hielbord om. Ze hebben de reacties weer fantastisch van de meesten die ik op dit moment krijg. Hè. Oerlijk ter wereld eigenlijk wel bij. Hè. Uit Australië, uit Texas, noem maar op.
Ja, dan was het een chef van, hoe ga ik er inderdaad inkomsten uithalen. Zo, aan de ene kant had natuurlijk de advertentieinkomsten die ik natuurlijk wil krijgen. Dat gaat natuurlijk net raar. Ik heb een neiging en dat is, wat zal het wezen, per 1000 views, maar het ongeveer uitgingen van 4 euro. Oké. Dat we dat ongeveer... Het zit net op eigenlijk veiligst. Nee, Dus je krijgt 1000 views per filmpje? Nou, dat is 1500? 2000. 2000. Ja. Een tientje. Ja. Voor werk is ervan? Ja, de wereld. Ja, precies. Ik ken er net uit, denk ik. Het is een oertarief van €1, als je het rekenen, zoiets. Ja. Ja, maar je zult net gelijk je zin eruit hebben. Ik ga wel wat subsidie omrekenen bij de provincie bijvoorbeeld, voor volgend jaar voor iets. En zo wil ik dan misschien ook het fonds misschien omspreken om wat nog wat binnen te hebben. Zodat, nou ja, wat ik zei, de meeste beleven willen doen. Ik vind het leuk om te maaien. Dus we hebben gewoon net chef van, ik heb er net... Succes ermee. Ja, dankjewel. Ik doe mijn best. Val je bloot, val je. Ja. Let af en toe een super reactie achter. Dat doen meestal af en toe ook wel hard zien. Wat is dat, een super reactie? Nou, dan kun je een super thanks dan doen. Ja, ook. En dan kun je er wat geld doen heen. Dan kun je zeggen, nou, ik betaal $12,50 omdat ik het zo'n sympathieke fan vind. Oh ja. Ja. Maar je moet sterren schijnen, dat mag wij maar houden. Oké. Nou. Gratis op YouTube, ster. Ja. Oké, jongen. Ja, super jongen, dankjewel hè. Hoi, later. Hey, goeie. Ik zag je lopen. Ik denk, ik kijk elke dag naar zijn filmpjes. Dan spreek ik hem maar even aan. Nou, wat vind je ervan? Mooi filmpjes. Nou, dankjewel. Klasse. Zie je net jongen waarschijnlijk, maar... Wat zei je? Zie je net jongen waarschijnlijk. Nee. Maar het is mooi hoor. Ja, mooi hè? speel, ja. Nou, leuk om te heren, hè. Zeker. Mooi dat ik een onderspraak zou optreden. Ja. Ja, we hebben Ik onderwijs fiets net net daar. langs. Ik denk, We hebben onderwijs net dat daar. zelf niet. Wat zei je? Waar ben je onderweg naartoe? Naar de stage. Oh. Waar is stage dan? Bij de Van der Valk. Oh, leuk. Wat doe je dan? In de keuken. Ah. Hartstikke leuk. Waar is de school dan? Op Montessori. Montessori. Ja. Westeinde is dat. Oh ja. Ik heb vroeger ook wel in de keukenstage gedaan, joh. Ja? Ja, zeker. Leuk, man. Ja, bij de E10 vroeger weer naar een oorrestaurant. Oh ja. Ja, siepel snijden en zulke soort dingen al, ja. Mooi. Ja, precies dat ja. Wat was toen aan het doen in de keuken? Dat een beetje ja. Ja, siepel snijden? Ja. Nou, het is wat toch? Ja, nee, zeker. Maar dat leest brug van je, hè? Ja, zeker. Wie is niet hoe ze siepel snijden maakt. Nou, wat gaan we vandaag doen in Leeuwarden? We gaan naar Drachten. Ik woon in Drachten. Oh, woon je in Drachten? Ja. Wat vind je wel leuker, Drachten of Leeuwarden? Nee, Leeuwarden man. Ja? Drachten ook wel leuk, toch? Dat is wel een... Allemaal Friese man. Wat zeg je? Allemaal de Friese daar. Oh, Friesen? Ja. Oh ja, vind je dat niet leuk? Nee, daar ook leuk. En waar komen jullie vandaan dan? Of, Syrië. Alleen een klein beetje spreek Nederlands. Ja, je spreekt een beetje, ja, snap ik. Een Ja. beetje, niet. Heb je dan nog een cursus of zo? Of hoe moet ik het zien? Kort, ja, Allah. Nee. Shoeia, terjumna van mij. Je hebt trouwens een heel strakke baard, heel strak kapsel, joh. Waar heb je dat gekregen? Waar kun je zoiets krijgen, joh? Ja, mooi man. Ja, toch? Ja, maar kijk, ik heb een beetje een warrige baard, maar die van jou, jongen, dat is... Dankjewel. Ja, toch? Ja. Ziet er goed uit, man. Wie heeft het gedaan? Zo, Shoeia. Niks, alleen niks. Niks, alleen water. Alleen water. Ja, maar dat is helemaal geschoren daar, moet je kijken, joh. Aan de zijkant. Wacht even, ik ga er even een shot van maken. Kijken. Dat is toch hartstikke strakke baard, man. Mooi, ja? Doe je dat zelf, of... Nee, mijn vriend. Oké. Leuk, man. Nou, te gek. Ja man. Nou, veel plezier, hè? Dan met je man. Ja, jongen. Nice to meet you too. Ciao. Hey, ciao. Hoi. Zie je, ook wel bussen, hè, hier is, ja. Bussen, mooi. Met meesten komen hier waar, jongen. Ingerde bussenrijden. Zo. Zullen we hem zien hier? Hoi. Is dat in het museum daar? Naar de film? Ja, filmfestival. Oh, het is een filmfestival, dat is weer direct, ja. Ja, hier stuk. En welke films zitten nog daar dan? Norwegian Dream. Norwegian Dream, dat blijkt je een mooi film. Ja, een beetje gokken hè. En samen komen we er wel uit. Dus dit is de eerste van de jonge stuks die we gaan zien. Oh, de maat, een jonge films die je zien? Ja. Net op je in daar, hoop ik. Sorry? Je wordt net al hier. Dus, nee, oké. Nou, leuk hè? Ja, dat wordt wel gezellig. Nou, mooi zo. Nou, veel plezier hè? Doei, dankjewel. Hoi. Het ziet er lekker technisch uit. Zo. Ah, goeie. Goeiedag even. Goeiedag. Even lekker om te installeren. Zeker. Wat is dit voor apparaat? Is het wetter? Wat is het? Een wetterding? Nee, Waterkraan. Waterkraan, ja. Ik zou het zeggen. Een soort waterkraan, ja. Oh. Was die kapot of zo? Ja, de Niet meer omhoog zwaar. blokken die... deze blokken die zijn helemaal... Oh, versleten of zo. ja, versleten en helemaal vol met
kalk en alles. Daardoor kan ik niet meer omhoog. Ja, dat zal. Ja. Dus, oh, hij kwam niet meer omhoog. Nee. Ja. Dat is ook een beetje gek, maar goed. Er staat hier op jullie bus dat elektrotechnisch installateursbureau Amsterdam. Ja. Dan kom je uit Amsterdam dan? Ja. Oh, helemaal hier naar het noorden voor een zo'n waterding. We doen hier het onderhoud van de... Voor de evenemententerrein Markt hier zo. Oh ja. Er liggen hier ook elektraputten in. Ja. En zij willen dat wij dan ook de waterputten, zeg maar, dat is van dezelfde firma. Meenemen. Ja. En die ook meenemen in onderhouden en alles. Ja. Dus vandaar. Ja, ik zie het, ja. Nou, ik zou zeggen, zet hem op. Dank u wel. Ja, heel bedankt, hè. Fijne dag, hè. Ja, hetzelfde. Hoi. Ja. Ah, goeie. Ah, goeie daar, meneer. What's up, what's up? Hey, what's up? Wat ga je doen? Met mij is het perfect. Oh. Wat gaat u doen, meneer? Huh? Gaat u ramen wassen? Wat gaat u doen? Ik ga onderhoud doen. Onderhoud, waar? Yes, hotel. Liftonderhoud. Liftonderhoud? Yes, man. Oh, te gek. Aha. Wat ben jij aan het doen? Ik ben aan het filmen. Ik loop door de stad en dan film ik mensen. Nou, goed. Ja. Dan loop ik door jouw stad. Ja, inderdaad. Waar kom je vandaan? België. België? Yes, man. Helemaal uit België voor een Helemaal uit liftonderhoud? België, ja. Ongelooflijk. Een rondtrip, hè. Ja, ik heb het door, ja. Als niemand hier in de buurt deze werk wil doen, dan ben ik er. Ja, ik heb het door, ja. Kassa. Hey, fijne dag. Succes, hè? Jij ook. Ik ben binnen bij de Jack and Jones, maar ik had dat laatst een lengtemaat van 36. En die had ze daar dus weer net, hè? Verdorie. Verdomme. Hé, zie die vrouw die een tompoes. Is dat een tompoes? Maar hij is net liever een krompoes? Dat is hier ook heel hip, toch? Een krompoes. Nee, weet ik niet. Nee, wie is het net? Nee. Maar is het lekker? Ja. De vraag is ook altijd, hoe is een tompoes, hè? Hoe is het hem nou? Nou, ik doe samen. Ja? Nou, beter nog. Nou, succes, hè? Bedankt, joh. Wat is er met die nog aan trouwens? Doe eens een Nee, kruk. nou niks, dat is waar. Maar ik moest ermee vasthouden, want ze willen het eten. Oh, doe hartstikke een tompoes van me. Ja, ze is een beetje bijzonder, hè? Ik is nooit goed eten. Hè? Ik is nooit goed eten. Nee, die ding is nooit goed eten. Nee. Dat is dan waardeloos, hè? Ja, verschrikkelijk. Ja, maar waarom moesten we dan toch gaan? Lekker. Ja, dat is wel lekker, hè? Ja, dat is wel lekker lekker. zwiert, hè? Ja. Ja, nee, snap ik. Je maakt een pauze of zo? Ja. Oh, in welke squallen kom je hem... Gomaris. Wat zei die? Gomaris in Drachten. Gomaris in Drachten. Oh, maar hoe ben je in Ljout? Ik begin schaatsen zo met die. Oh, jij ging erin? Ja. Oké. Leuk, Ja, denk zeker. ik. Ben je wel even van Gomaris dan? Ja. Zij wonen in een video, maar ze komen in Spanje. In Spanje? Sorry. Oké. Had ze net goed verstaan, denk ik, wat ze nog krijgt wonen. Nee, Met ons Spanje soms, aan. Hé, maar je komt van Gomaris college? Ja. Maar Gomaris was eerder een christelijke, heel christelijke school, of zo? Ja, toch? Ja. Ben je dan ook heel christelijk? Ja. Of zo is dat net nemen wel? Ik weet het niet, maar... Nou, ja, weet ik niet. Dat weet ik niet, maar... Ik weet nog vroeger, ik zat aan het folder van Gomaris college, de koers en ik kennen, maar... Nou. Ja, maar goed, ik weet het niet. Ja, ik weet niet wat ik op zeggen, Nee. maar eigenlijk. Maar is het er van in, maar net? Nou, nee. Net Met je heel alle erg. dagen de Bijbel lezen? Nee, of, nee, net per se. Nee? Net per se? Nee. Mij wel. Ja, mij wel, maar... Elke dag bidden. ja. Bidden voor de les. Ja. Ja, dat wel? Net elke les. Ja, net elke les, maar. Van het begin. Oh ja, dan ben je wel in bidden. Als we geen eten willen. Oh ja, hè? Ja, voor het niet meteen, dus echt rond te varen van het geloof, zeg maar. Ja. Ja. Leef het zo neer. Ik ben in de winkelgang. Die ben wel. Nou weer achter dus met Spanjaarden. Ja, die Spanjaarden, jongen, die ben aan het verdwaald. Heb je die van jou? Ja, die ben al van terug. Oh. Nou, succes, hè? Hoi. Hé, wat heb je hem kort? Heb je wat lekkers kort? Nee, niks lekkers kort? Oh, goeie wijze, kind, hoor. Wat zei je? Ik zei daar straks, die aan menu, dan haast niks lekkers kost. Nee, dat kent dan, hè? Dat gaat alleen maar lekker staan, hè? Waar ga je daar, meneer? Hallo? Ja. Hoe is het met jou? Ja. Goed? Goed? Ja. Ja? Oké, ja. En wat ben je aan man? Jan. Oké, thank you. Wat ben je aan man? One. You don't speak... Benjamin. Jabbour. Wat is dat? Benjamin. My name Benjamin.
Oh, Benjamin. Hello, Benjamin. I'm Eduard. Eduard, oh. Yeah. Hello. How are you? Good. Yeah. Good. Oh, good. Yeah. And where do you come from? Nee. Okay. Ja. Me, Syria. Oh, Syria. Oh, it's Syria. Oh, My father. Oh, it's your father. Oh, you're both from Syria? Ja, wij komen samen. Ah, oké. Ja. En how are you? Hoe gaat het met je? Goed, gaat goed, ja. Ja? Spreek je een beetje Nederlands? Of? Ja, een beetje. Oké. Ik ben bijna al 3 jaar hier in Nederland. Oké. Ja. Oké, ik tref heel veel mensen uit Syrië hier in de omgeving. Hè? Ja. Door de oorlog en door de situatie in Syrië, de slechte situatie, we komen hier. Ja. Hier is beter, ja. Ja, snap ik, ja. Ja. En is er dan ooit uitzicht om weer een keer terug te gaan of niet? Ik hoop niet. Ik hoop niet, want wij bouwen onze toekomst hier. Ja, Ik ben bezig met de studie. Ik ben met Hansa Hogeschool, studie sociale werk. Het is het eerste jaar hier. Ja. Nou, leuk. Ja. Leuk te horen. En woon je hier dan in Leeuwarden? Of? Ja, ik woon in Leeuwarden, maar ik ga voor de studie naar Groningen. Ja, Hansa Hogeschool Groningen. Ja. Oh, nou, leuk zeg. Ja. Dus het bevalt hier wel? Ja, echt mooi daar, ja. En hier ook. Ja, hier is het rustig hier. Ja. En ook met mijn familie. Al mijn familie hier. Mijn is hier ook allemaal? Ja, mijn zus, mijn moeder. En waar komen u dan vandaan uit Syrië, als ik vraag mag? Aleppo. Aleppo? Ja. Uit Aleppo? Ja. En daar is volgens mij niet veel meer van over, toch? Ja. Ja, echt slecht daar. Ja, lijkt me verschrikkelijk zeg. Ja. Maar ook de vluchten van de plek waar je vandaan komt om dan dat achter te laten daar. Ja. En om hier te komen, toch? Ja, klopt dat. Is het nog iets wat nu dagelijks nog een beetje meespeelt? Wij hebben daar... gaan daar... Vergeet al daar. Wij moeten vergeten daar. Wij moeten ons leven doorgaan. Ja, dat is heel belangrijk voor ons. Ja, ik vind het hier heel mooi. Nou, dat is heel fijn. En hier aardige mensen hier. Nou, mooi. Ja, aardige mensen, ja? Ja, echt. Oh, oké, gelukkig. Nou, goed om te horen. Oké. Fijn. Nou, hele fijne dag. Dank je wel. Eduard trouwens. Wat is jouw naam? Freda. Freda. Ja. Oké. Nou, bedankt hè. Dank je wel. Heel fijne dag. En succes met de studie hè. Goeie meneer. Je gaan even naar de Jumbo daar? Je gaan even naar de Jumbo daar? Ja. Ja? Hoe is het met jou? Even een lekkere lolly? Ja. Ja? En waar ben je onderwijs en taak, vreeg je mij? Yeah, I'm coming from Brazil and I'm very happy here in Amsterdam. Oh, you come from Brazil? Okay. I'm do music also. Business music. Music? You make music? Yeah. What kind of music? Reggae. Oh. And what do you play? Instruments? I play drums and the percussion. Oh, nice. And I write also music. You also write music? Yeah. Okay, nice. You coming from Leeuwarden? Okay. Me and my wife. Een mooi pet op, meneer. Ja, vind je net? Ja, man. Ja, dat Dior, wat is dit? Dior, ja. Ja, Dior, dat is een groot modemerk. Ja. Ja, een mooi pet, toch? Ja. Moet je specifiek deze pet houden? Of? Ja, ik heb wel meer van die petjes. Ja, hè? Ik ben een pet dragen, maar waarom heb je een pet op? De scheiding is breed. Ja, ik heb een heel brede scheiding, ja. Dat is dan een pet, is wel fijn, hè? Dat is fijn en ja, je moet niet te volle zinlicht op de kop hebben. Nee, dat is even verbrande hollen, hè? Ja, en, ik ken een boel met huidkanker op hollen. Oh ja? Ja, nee, ik ben er vroeger in de tropen. Oh ja? Ja. Tropen? Ja. Waar dan? Sint Maarten. Oh, Sint Maarten. Ja, daar ben ik werkzaam. Die jullie dan? Ik ben architect, als ik eerlijk ben. Oh, architect op Sint Maarten, wie je eerst? Ja, Sint Maarten, Zuiderstatie, Sabel, Sint Kitts, Nieuwe, Zanguilla. Wat je architect bent en dat ben je weer, is er dan iets wat we van jou kennen? Als je verderop just wat vroeger de trompanden zie je, met de gekleurde omrandingen van de ramen. Dat mag ik niet denken. Ja, als je verderop je het de harmonie. Ja. Dat is voor mijn hand. Oké. Wat zit er nou in dan? Weet je dat het zit leeg. Oké. Het is de huur hier. Ah, dat heb je ontworpen? Ja. En verder de showgarage hier in Ljout van Heima. Oh, dat zit er bij de... Hemrik. Ja, oh, dat heb je ook ontworpen? Ja, en verderop Stielge de Koop op de Midslaan. Oké, de supermarkt. Ja. Oh, leuk.
denk ik. Ja. Zegt u? Mag ik jou wat vragen, meneer? Vertel. Nou, ik ben heel benieuwd van, wat brengt jou hier in Ljouwt, Joet? Want ik heb even koffie dronken met dopje. Oh, lekker hem. Ja. Een speciale koffie of gewoon zwart? Ja, speciale koffie, hè? Ja? Ja, dat is hoe je daar niet heen, hè? Nee, welke neemt u dan? Wat is dan... Nou, cappuccino in de regel. Oké. Cappuccino en een Amerikaantje. Ja? Ja, dat is heerlijk. Een stukje gebak erbij. Zo? Echt een ware tractatie hier. Ja. Ach ja, dat heb je dan, hè? Ja. En ik heb een tijd zat. Ik ben met pensioen, dus... ik heb mooi weer erbij. Wat wil je nou meer? Ja, en waar komt u nu vandaan? Dan woont u hier in Leeuwarden? Ja, ik kom uit Leeuwarden. Ah, oké. Ja, ik kom niet van buiten na. Dat zou te gek worden natuurlijk, hè? Ja, en doe je dat vaker dan? Dat je, Ja, in de regel 2-3 keer in de week even. Ja. Lekker. Even een uitje, hè? Ja, snap ik, ja. Ja, mooi dat ze kent. Ja, hou die daar? Ja, zeker. Ja. Nou ja, en dan altijd een cappuccino of heb ik wel eens wat oors? Nou, dat was wat anders, hè? Zomers neem ik wel eens even een glasje bier natuurlijk, hè? Dat ken daar ook nog, een hapje erbij. Het hangt van het weer af, maar het is nou koffietijd, hè? Ja. Maar altijd bij Doppio? Ja, altijd bij Doppio, ja. Ja, wat maakt het Doppio dan beter dan wat weer meer van die Oh, deze zijn allemaal wel goed. Maar ja, je hebt op een gegeven moment je klanten kennen, je kent de mensen, dus dan huppelt je daar automatisch heen. Ja. Maar dit is ook wel goed, hoor. En de verliezen is wel goed. Ja. Ik denk maar dat er geen slechte koffie is, of wel? Ja, dat is echt een speciaal een koffietent, is dat, hè? Ja. Je hebt wat meer soorten, wat meer, nou ja. En drink je ook wel zo'n flat white? Nee, wijn kom ik nooit aan. Nee, flat white. Dat is ook een soort koffie. Oh ja, dat is met dat melk, dit? Ja, het is zo van die dubbele espresso, maar het is zo van extra botte cappuccino of zo. Ja, nee, dat heb ik nooit niet. Nee, ik heb een hele cappuccino en dan neem ik daarna een Americano. Een lekkere stevige koffie. Ja. Maar een Americano is dan heel anders dan een filterkoffie, toch of wel? Ja, dat is wat sterker. Oh ja? Ja, dat is sterke, pittige koffie inderdaad. Oh? Ja. Hoor je nog een pittige koffie? Ja, ik wel. Die slappe koffie hebben niks aan, hè? Er moet er wel een koffiesmaakje aan zitten. Ja, juist. Ja, dat heet daar dan, hè? Ja. Prima. Tegen dank. Oh, hartstikke mooi. Voor jouw koffieverhaal. Sta ik er goed op? Ja, je staat er heel goed op. Ja, zeker. Mooi in het licht, dus dat kan mooi. Nou, hartstikke mooi. Ja, tegen dank. Doe je best er even, hè? Oké, hoi. Geweldig. Ja. Wil je een nieuwe film? Ik word gefilmd. Wat voor dat? Weet je, kent deze man niet? Jawel. Deze is de Friese vlag. Friese vlag. Deze is de Friese vlaggen. Friese vlaggen. Ja. Nou, give a shit. Oh, maar shit. Is dat van mij? Nee, dit is net van mij? Nee, sorry. Denk maar. Ik denk, dit is van mij. Oh, hier valt wat, ja. Ja, dan was het erbij weten. Er valt een knuffel. Zo. Vond je nou een leuke video? Doe dan een toon omheen. Was het meisje en abonneer je dan op de Friese Vlogger. Goeie. Sorry. Geweldig.